Dit is Harry. Zijn burgerservice-nummer is 986654322. Als Harry wekker wordt, begint de dag met zijn medicijn. In het elektronisch patiëntendossier staat correct hoeveel pillen Harry broekt. Maar een bakje koffie zocht er dan naar zijn e-mail. Ik zien internetgegevens worden voor jaren opslaan. Voordat er op een paard gaat, gooit er het 's morgens voort. De chip in de container onthoudt wat er voort gooit. Hij stapt in de auto. Als de kilometerheffing teruggaat, worden alle kilometers die Harry rijdt geregistreerd. Bij het treinstation zet de auto del en stapt erin met de OV-chipkaart. Zo blijf ik alle ritjes die Harry met de trein maakt bewaren. In de trein heeft Harry tijd om te bellen. Ik de gegevens van die gesprekken weer opslaan en ik bloot naar te zieken wat zijn telefoon op een bepaald moment wie. En dan is Harry eindelijk in Ljouwert. Hij zal even winkelen. In een prottenwinkels wordt er verslaan op de beelden van de bewakingscamera's. Van Gonwinkels heeft er een klantenkaart. Als de winkel zijn persoonsgegevens hem krijgt Harry aardige aanbiedings. Wol onthoudt de winkel goed wat Harry keert. Hij vindt een mooie nieuwe jas en betelt maar zijn pinpas. Ik de bank met die betellingsbewarie. Na het winkelen gaat Harry uit te eten. Baar hield het Harry nepper in de boeze, maar gelukkig heeft hij zijn creditcard. De camera's in de Ljouwter binnenstad lezen verst hoe Harry na het eten naar het café gaat. Onder baar moet er hem identificeren om zien te laten dat er oud genoeg is voor drank. Uit het café waar komt Harry politiemeeskens in. Bij elke voorbijganger worden de boezen doorzocht. Naar wapens, drugs en oorverbinding wordt. En zo eindigt deze dag uit het lippen van Harry. Hij is aan alle kanten uitklaaid. Harry? Harry? Gaat het wel goed met die jongen?